Een besmettelijk hienstervirus kriept om hem heen in het zuiden van de provincie. Een week geleden was duidelijk dat op een hiensterkliniek in Oudeholt-Peer het rhinovirus uitbrutsen weer. Het virus is nou ook aangetroffen op een manege dichtbij en bij 2 particuliere hiensterhouders. 4 hienders binnen ouwmakken omdat ze verlammingsverschijnselen hieren. Van mensen is het virus net schadelijk. Veedokter Marco de Bruin denkt dat het dieptepunt intussen wel bereikt is. We zijn nog niet helemaal uit de zorgen, denk ik. Ik denk wel, en dat is heel fijn om te zien, dat iedereen met man en macht eraan werkt om gepaste maatregelen te nemen. Wij zelf zijn momenteel bezig met een hele grote schoonmaakactie op de kliniek. De andere bedrijven waar u het net over had, die zijn vooralsnog dicht. Ja, het is nog even spannend hoeveel paarden er zenuwsymptomen gaan betonen. Komende waarschuwing is er een informatiebijeenkomst door het virus in het Van der Valk Hotel in Wolverkeer.